De Jong Houtwaren, goedemiddag met René de Jong. Nou, welke soort met je eigenlijk sta? Oké, ik zal het even opschroeven. En hoeveel hebben we nodig? 448. En wanneer moeten jullie haar dan? Oh, dat mooi. Nou, dan zoek ik eens even schema dat ik die nog in mijn magazine lezen heb. Dus kan je eraan zien over waarom bellen? Prima. Ik ga je noemen worden, dus ik bel je zijn weer waarom. Doei. Hoi. 448 stok. 448. Even zien, zo'n die even oppassen. Nou, probeer even het ook gewoon. Dit is wel zo met elkaar. Hier ben ik. Sjen. Ik ben lekker nog toch. Ik denk maar even de fabriek aan, even de meesten even onsporen dat er ja, ze maken mooi hadden, dus laten we even goed maken worden. En ja, daar draaien we ze gewoon even om, want ja, we zijn een jong bedrijf van 80 jaar en wie maakt er gewoon. Dat doen we gewoon. Dus de meesten hadden de klant had dit model nodig en het lijkt het heel eenvoudig. En, maar ja, het verhaal daarachter is de stok komt binnen als een beam. En die beam hebben we zelf in de bos in Frankrijk zelf nog lezen of stenen. En dan wordt het hout komt op stam binnen en dan wordt de planken worden zagen op de lengte die nodig is. Nou ja, de meesten worden steeds groter, dus er wordt een stok wordt ook steeds langer. En de bots Fiem, vandaar de naam Fiemkemakers, Fiemkemaker is een stok en die wordt ook steeds langer. En als de stam hier binnenkomen, dan worden de planken zagen op de lengte. En vervolgens wordt het vroeger aftekenen met de hand. En nu hebben we een machine die zaagt automatisch via mal zaagt die de stok uit. En dan kunnen we de juiste kwaliteit kunnen we waarborgen. En vervolgens wordt het met een computerbestuurbare stokkenskaaf wordt de stok uitskaafd op de lengte, op de diktes die nodig binnen en op een model. En wordt skeren. En uiteindelijk komt het handvet erop, de jelte zullen we het nemen. En de stok is klaar. En ik heb broek weer in de tuin. Deze klant maakt dus 448 van deze stokken. Hè? Maar wie maakt dus ook heel andere soort stokken en speciale stokken. Dus zie ik hem bij machine leren. Die speciale stok dat is de zogenaamde zwanenhals. Ja, had niks te maken met een chiffon van de wasbak, maar eens even zien. Een stok die had zandbocht. En die wordt pruttenbroekt voor in de stratus. Voor het kleermaatje van een bed. En dat is een speciale stok die we maken als enigste in Nederland. Nee, je maakt nog veel meer. Dus hier bij Galix hebben we de meskowers voor de boeren. Biermstokken. De stokken van heel lange meesten. Trapleunings voor de woningbouw. Skoffelstokken voor de tunders. En we helpen de zielverraad naar de kloten. Hier in de Woorden had elk bijna bijnamen, zoals hier in Droege Hamixa. We hadden dus al 80 jaar bijna de bijnaam Stokje. En ja, zelfs de mogelijke 50e generatie had die bijnaam ook al gekregen.
Zo, dan binnen we 448. Nou, ik had er 450 voor maken. Die 2 die kun je er ook bij.